Action. Meer kaya lang ito van oras. Kijk, papa. Wat is het? Hoe is een groot man, luister ik. Hoe bedoel Pano? Is een groot man. Wat is het? Wat is die reden? Wat is die reden? Ik kan praten over die van Jezus met Miguel op en af. Ach, man. Ik heb dan gezegd, ik was hier bij Miguel. Wat wil je niet verstaan? Niet? Hey, hoe moest je hem zo lachen? Maar we nog veel die zaak nog praten. Zelf toen je weet zitten en hij gaat maandag polis doen. Hoe kom Boris school. Wat hoe bedoel man nou? Hey, is gewoon wegsturen. Mijn genade. Als jullie waanzinnig. we zijn niet klaar die Maar zaak jullie leven praten, is hier pa. net na. Hoe kan ik op Durban toe gaan? Ik over zie me niet zo komen razen. Maar jullie is net te erg alsjeblieft. Want je gezegd moest hebben redelijk. Toen besloot je, je gaat niet luisteren. Toen ga Mama, je wacht, ma. Hey. Liefde is liefde, maar pa, je wil er nooit van Ik staan. wil niet worden, liefde is liefde. Zeg, wil niet worden. Ik heb ook genoegheid van jullie. Ik ga kamer. En ik hoef jou bij mannetje. Miguel! Ma, los hem. Was zo, ik heb maar nog aan de gang. Veel gaan niet gestuurd worden. Maar hoe kom je nog Gaan weggestuurd niet worden? gestuurd worden. Hoe kom je niet weggestuurd worden, pa? Ik wil gezegd, als ik het ding zie, op terugpraat. Maar waarom, pa? Ik Ik besta. ga op aan. Maar je is mijn broer. Luister. Ik kan ook niet meer.